In deze video de volgorde van handelingen die we moeten verrichten bij het aankomen bij een bocht, in de bocht en bij het uitkomen van de bocht. In de andere video heb ik verteld over de kijktechniek, over de zithouding en over de positie van de voeten op de steppen. Dus nu eigenlijk wat meer in welke volgorde doe je het. We beginnen met het rechte stuk. Je ligt zo plat mogelijk op de motor en zo veel mogelijk achter de ruit. Mocht je daar problemen mee hebben dat je te weinig zicht hebt en tegen de bovenrand van je helm aan kijken, denk dan eens over na om misschien je helm iets hoger, iets uit te vullen hier, zodat je oog in het midden van je helm zit. Bij de meeste rijders zit de helm veel te ver over hun hoofd heen en daardoor missen ze zicht en daardoor zullen ze ook niet plat op de motor gaan liggen op het rechte stuk. Oké, dus we rijden op het rechte stuk. We hebben zoveel mogelijk gas, niet vol gas natuurlijk. En het eerste wat we doen is, we gaan, als er een rechte bocht aankomt, we gaan, als je het nog niet gedaan hebt, de buitenste voet zet je richting de hak, dat je daar goed de steun hebt. Dan ga je daarna zitten met één wiel. Je doet je gas dicht en daarna gelijk pak je de rem erbij. En onthoud ook altijd waar je begint met remmen. Zoek een herkenningspunt op. Bijvoorbeeld een 150 meter bord of een plantje of een streep. Zorg ervoor dat je weet waar je gaat remmen. Nou, je bent dus nu aan het remmen. Daarna ga je terugschakelen. Moet je twee of drie keer achter elkaar snel terugschakelen. Laat dan de koppeling niet helemaal op, maar ongeveer voor de helft tussen de versnellingen door. Zodat elke keer het toerental wat omhoog komt. Schakel ook niet gelijk terug, want dan gaat je toerental zo hoog dat hij tegen de toerenbegrenzer aangaat. Dat is ook niet handig, zorgt voor onnodig veel slijtage aan je motorblok. Goed, tijdens dat remmen kijk je dus naar het punt waar je moet gaan insturen. Ben je daar nou eenmaal bijna aangekomen, dan ga je alvast in de bocht kijken. De bocht inkijken. En dan zie je altijd nog in je ooghoek dat punt van waar je de bocht gaat insturen. Dus dat zie je allebei. Aangekomen de bocht ga je op een gegeven moment tegensturen. Dat doen we dus, hè, tegensturen door de binnenste arm van je af te duwen. En daarna laat je het laatste stukje van de rem en koppeling rustig los. En dan ga je steeds platter. En je kijkt waar je heen wil. Dat is belangrijk. Kijk waar je heen wil. Ondertussen bij het insturen moet je wel opletten dat je de binnenste voet natuurlijk hoog zet. Dus het stepje onder de bal van je voet richting de tenen, zodat hij niet de grond kan raken. En de buitenste, wat ik net zei, ja, die heb je richting de hak, dat je daar de goede steun hebt. Nou, ga je verder hellingshoek nemen en je tegensturen. En hoe plat je gaat, ga je ook steeds meer met je hoofd naar hier waar je normaal je spiegel zit. Daar ga je met je hoofd heen en je kijkt natuurlijk ook zoveel mogelijk de bocht door. Op een gegeven moment, als je hem helemaal in de hellingshoek hebt, dan geef je zo snel mogelijk een klein beetje gas, dat je in ieder geval de ketting strak hebt en niet verder gaat vertragen. Het zorgt er ook voor dat alle druk van de voorkant een beetje naar de achterkant gaat. De achterband is veel breder dan de voorband, dus die kan in principe wat meer aan. En daarnaast is alles klaar om de bocht uit te accelereren. Als we dus weer ontspanning opzoeken met de armen in de bocht, dan gaat alles dus naar de benen toe. Je hebt veel druk op de binnenkant, maar probeer vanaf dat punt, mid-corner, zoveel mogelijk naar de buitenkant van de been te krijgen. En als je dan op een gegeven moment ziet dat de bocht ophoudt in de verte, want je kijkt nu inmiddels alweer naar het uitkomen van de bocht, je ziet dat de bocht niet meer doordraait, dan ga je door middel van je gas en de motor uit de hellingshoek halen, ga je de buitenkant van de bocht opzoeken. En dat doe je eigenlijk, de motor zo snel mogelijk uit de hellingshoek halen. Dat levert vaak ook wel wat tijdwinst op. Net bij het instuur heb ik niet over gehad, maar je kan ook de motor wat harder tegensturen, dat hij wat sneller plat gaat. En bij het uitkomen van de bocht kun je zeggen, nou, ik doe dat eigenlijk precies andersom, door de motor snel uit de hellingshoek te halen. En doe je dan eigenlijk te doen alsof er dan de linker bocht aankomt. Want dan zou je tegen deze kant duwen
en op de buitenkant step en dan hop, dan hou je de motor snel uit hellingshoek. Nou, uitkomen bocht, goed kijken waar je heen wil. Je hebt de druk op de steppen, het stuur zo losjes mogelijk, want dat zorgt ervoor dat de motor zijn lijn kan vinden en ja, zo stabiel mogelijk te zijn, niet zo snel loskomt aan de voorkant, zo minder snel een wheelie maken. Goed, gas verder open draaien, uit de hellingshoek halen en je zoekt dan weer zo mooi mogelijk de buitenkant van de baan op. Je gaat op het rechtstuk weer goed zitten en je bent weer klaar voor de volgende bocht. Dat is de volgorde van de handelingen in een notendop. Dit was het voor nu. Tot ziens in een nieuwe video.